أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Is de Jalsa Salana Qadian begonnen. En ook in verschillende andere landen in Afrika wordt de Jalsa Salana gehouden. Mogen Allah de Almachtige de Jalsa in alle opzichten zegenen die in al deze landen worden gehouden. Insha'Allah zullen ook de andere landen van Afrika deelnemen aan de toespraak die op zondag, de laatste dag van de Jalsa in Qadian, zal worden gehouden. Er zijn 7 of 8 landen en we zullen ook proberen om ze hier live via MTA te verbinden. Niettemin, aangezien de mensen in deze landen bijeen zijn gekomen en ook naar deze preek zullen luisteren, en er een bijzondere sfeer is gecreëerd om er aandachtig naar te luisteren, heb ik het dus passend geacht om in de woorden van de beloofde Messias ﷺ het doel van zijn komst en het doel voor het oprichten van de Jamaat te vertellen en ook de verschillende adviezen die de beloofde Messias ﷺ ons heeft gegeven. Velen van hen die zich onlangs bij Ahmadiyyat hebben aangesloten en de jonge generatie Ahmadis zullen deze Jalsa's ook bijwonen, die deze leiding in de woorden van de beloofde Messias ﷺ niet hebben ontvangen. Het is belangrijk dat ook zij zich hiervan bewust zijn, zodat zij vooral in deze dagen kunnen streven naar meer geloof, overtuiging, oprechtheid en toewijding. En de hulp van Allah de Almachtige kunnen inroepen om het doel van de komst van de beloofde Messias ﷺ te realiseren en hun verantwoordelijkheden te begrijpen. Wat was het doel van de oprichting van de Ahmadiyya moslimgemeenschap en waarom was de oprichting ervan in dit tijdperk noodzakelijk? Hierover zegt de beloofde Messias ﷺ: hoe gezegend is dit tijdperk dat God Almachtig uit pure genade de islam heeft willen steunen in zulke turbulente tijden om de grootsheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te demonstreren en zo door steun uit het ongeziene en dankzij zijn genade deze beweging heeft opgericht. Ik zou degenen die oprechte pijn voor de islam hebben en er enig respect en achting voor hebben in hun hart, willen vragen mij een tijd te vertellen waarin de islam een dergelijk misbruik heeft meegemaakt en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de heilige Koran in een dergelijke mate zijn beledigd. Ik ben ook zeer bedroefd en ervaar oprechte smart voor de toestand van de moslims. Soms word ik onrustig van deze pijn, dat de moslims niet het minste gevoel hebben om deze vernedering te voelen. Verlangde Allah de Almachtige geen respect
voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam? In die zin dat hij, ondanks zoveel misbruik en godslastering tegen hem, toch geen hemelse beweging zou oprichten. En zou hij de grootsheid en zuiverheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet over de hele wereld verspreiden door de tegenstanders van de islam het zwijgen op te leggen? En zou hij dit niet doen, ondanks het feit dat hij en zijn engelen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam groeten? In deze tijd waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wordt onteerd, was het dus noodzakelijk dat hij deze groet over hem inriep. En Allah de Almachtige heeft dit inderdaad gedaan door de oprichting van deze gemeenschap. Het is dus onze verantwoordelijkheid die de beloofde Messias salam hebben aanvaard en tot deze gemeenschap zijn toegetreden, om niet alleen onze eigen morele omstandigheden te hervormen, maar ook de duroed te doen aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Vooral in deze dagen moet er speciale aandacht zijn voor het reciteren van duroed. Wanneer we zoveel mogelijk duroed geven aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zullen we het doel vervullen dat de beloofde Messias salam noemde voor het vestigen van de eer en grootsheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Verder zegt de beloofde Messias salam over het doel van zijn komst: God heeft mij gezonden om de verloren grootsheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te herstellen en de waarheid van de heilige Koran aan de wereld te demonstreren. Al dit werk vindt plaats, maar zij wiens ogen bedekt zijn, kunnen het niet zien. Deze beweging schijnt helder als de zon. En er zijn zoveel mensen die getuigen zijn van haar tekenen. Als deze tekenen allemaal op één plaats worden verzameld, zullen ze het leger van elke keizer overtreffen. De jalsa's die vandaag in verschillende landen van de wereld worden gehouden en de duizenden Ahmadis die eraan deelnemen, zijn ook een van deze tekenen. De beloofde Messias salam verklaart: er zijn zoveel tekenen voor het waarheidsgehalte van deze beweging dat het moeilijk is om ze zelfs allemaal op te noemen, omdat de islam ernstig werd onteerd. Heeft de Almachtige God de grootsheid van de islam even nadrukkelijk aangetoond. Vervolgens zegt de beloofde Messias salam: dit tijdperk vraagt ook om een geestelijke strijd. De oorlog met Satan is begonnen. En Satan valt het fort van de islam aan met al zijn wapens en listen. En hij verlangt ernaar de islam te verslaan. Maar God Almachtig heeft deze gemeenschap in dit tijdperk opgericht om Satan eens en voor altijd te verslaan in deze laatste strijd van hem. Daarom vestigt dit de aandacht van elke Ahmadi op hun verantwoordelijkheden. De beloofde Messias salam stelt: gezegend zijn zij die het erkennen. Nu is er slechts een beperkte tijd waarin men zegeningen kan ontvangen. Binnenkort zal de tijd komen dat de Almachtige God de waarheid van deze beweging helderder dan de zon zal verlichten. Dat zal een tijd zijn waarin het aanvaarden van het geloof geen middel tot geestelijke beloning zal zijn en de deuren naar berouw zich voor hen zullen sluiten. Wie mij nu aanvaardt, moet een grote strijd beginnen tegen zijn innerlijk. Zij zullen zien dat zij soms hun familie zullen moeten verlaten. En er zal geprobeerd worden hun wereldse bezigheden te belemmeren. Zij zullen verbaal geweld en verwensingen ontvangen, maar zij zullen door God Almachtig voor al deze dingen beloond worden. De beloofde Messias salam vervolgt: maar wanneer het andere tijdperk zal aanbreken en de wereld net zo krachtig tot deze beweging geneigd zal zijn als water dat van een hoge berg valt, dat wil zeggen wanneer het tijdperk van succes zal aanbreken en wanneer er geen ontkenner gevonden zal worden, wat zal dan de waarde zijn van bevestiging op zo'n moment? Wat voor soort aanvaarding zal het op zo'n moment zijn? Aanvaarding in die tijd zal geen moedige daad zijn. Beloning wordt altijd gegeven in tijden van pijn en ongemak. De beloofde Messias salam verklaart vervolgens: toen Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvaarde,
gaf hij zijn gezag in Mekka op. Maar God Almachtig schonk hem een groot koninkrijk op aarde. Hazrat Omar radiyallahu anhu droeg toen de mantel der nederigheid en deed dat op een manier die verwant is aan het Perzische gezegde: wij hebben zeil gezet in het water en wat voorbestemd is, zal geschieden. Toen hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvaardde, terwijl hij dit verpersoonlijkte, hield de Almachtige God dan een deel van de beloning die hem toekwam in? Helemaal niet. Als de mens ook maar de geringste inspanning voor God verricht, verlaat hij deze wereld niet zonder eerst beloond te worden. De voorwaarde is echter dat men zich eerst inspant. In een hadith staat dat als de mens in een matige snelheid naar God gaat, God naar hem toe loopt. Geloof is geloven in iets dat ongezien is. Iemand die de maansikkel ziet, wordt geacht een scherp oog te hebben. Dat wil zeggen, als men de maan in haar eerste fase ziet, wordt men geacht een scherp gezichtsvermogen te hebben. Maar iemand die zich druk maakt over het zien van een volle maan, wordt als gek beschouwd. Dus gelukkig zijn degenen die vandaag de dag de beloofde Messias sallallahu accepteren en de liefde van Allah de Almachtige ontvangen, nadat zij tegenstand hebben ondervonden. Vervolgens, terwijl hij uitlegt dat het onvoldoende is om slechts te belijden dat men het aanvaardt, maar dat het werkelijke doel is om een vrome verandering teweeg te brengen en het pad van Tawhid te betreden, en alleen dan wordt men de ontvanger van zijn genade, verklaart de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Degene die Allah de Almachtige zoekt, puur uit vrees voor hem, en bidt dat de moeilijkheden in deze zaak worden opgelost, dan volgens de wet van God Almachtig: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. En wat hen betreft die op onze weg streven, wij zullen hen zeker op onze wegen leiden. Hij zal zelf hun hand vastnemen en hun de weg wijzen en hun in het hart voldoening schenken. Maar als hun hart al vervuld is van duisternis, als het gebed op hun tong ligt en als hun geloof besmet is met shirk en innovaties, wat voor gebed is het dan? En wat voor streven is het dat gedaan wordt om een goede afloop te bewerkstelligen? Totdat men met een vroom hart, oprechtheid en ernst de deuren sluit voor alle onwettige wegen en hoop en zijn hand uitstrekt naar God Almachtig, zullen zij nooit waardig zijn de hulp en steun van God Almachtig te ontvangen. Wanneer zij echter op de deur van Allah de Almachtige vallen en alleen tot hem bidden, dan zal deze toestand van hen de hulp en genade aantrekken. Allah de Almachtige kan vanuit de hemel de diepten van iemands hart zien. En als er ook maar een greintje duisternis, shirk of innovatie in enig deel van zijn hart is, dan zullen zijn gebeden en aanbidding in zijn gezicht worden teruggeworpen. Maar als hij ziet dat hun hart zuiver is van zelfzuchtige verlangens en duisternis, dan zal hij de deuren van barmhartigheid voor hem openen, hem onder zijn schaduw brengen en zelf verantwoordelijk zijn voor het verzorgen van zijn behoeften. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam stelt: Allah de Almachtige heeft deze gemeenschap met zijn eigen handen opgericht. En we zien dat veel mensen toetreden die bepaalde doelen hebben. Als hun doel wordt bereikt, dan is het goed en wel. Anders zijn zij ongehoorzaam aan hun geloof en overtuiging. Sommige mensen zweren alleen trouw voor een bepaald doel. Terwijl hij dit verder uitlegt, verklaart de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam op een andere plaats: zelfzuchtige verlangens zijn een vorm van shirk. Zij leggen een bedekking over iemands hart. Zelfs als men hun trouw belooft, kan het nog steeds hun struikelen veroorzaken. Onze beweging vereist dat men afstand doet van alle zelfzuchtige verlangens en zij het pad van perfecte eenheid bewandelen. Ze moeten werkelijk naar de waarheid zoeken, anders zullen zij, als er enige verandering komt in datgene wat zij verlangen, op dat moment zichzelf zien scheiden. Was het voor geld en rijkdom dat de metgezellen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvaarden? Nee. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam vervolgt: als men het leven van de metgezellen analyseert,
dan zal men zelfs niet één zo'n voorval vinden. En zij hebben nooit zoiets gedaan. Trouw zweren aan mij betekent berouw tonen. Terwijl hun trouw zweren betekende bereid zijn hun leven te verliezen. Dat wil zeggen de metgezellen. Ik heb de verslagen van de metgezellen lange tijd in de preken verteld, waarin werd uitgelegd hoe zij hun leven zouden leven. Aan de ene kant zouden zij hun trouw beloven en aan de andere kant zouden zij al hun rijkdommen, bezittingen, eer, respect, levens en eigendom opgeven, alsof ze nergens meer bezit van hadden en hun hoop van de wereld was afgesneden. En het verlangen naar elke vorm van respect, eer en gezag die zij hadden, was voorbij. Ze dachten er zelfs niet aan dat zij heersers en veroveraars van landen zouden worden. Maar zij distancieerden zich van elke vorm van hoop en verlangens. En waren altijd bereid om elke pijn en elk lijden op de weg van Allah de Almachtige met genoegen te verdragen. In die mate zelfs dat zij bereid waren hun leven af te leggen. Hun toestand was zodanig dat zij zo afgesneden waren van deze wereld. Maar het is een aparte zaak dat Allah de Almachtige hen toch zijn giften en gunsten verleende en degenen uitkoos die alles op zijn weg opofferden. Vervolgens geeft de beloofde Messias ﷺ aan dat het doel van het stichten van de gemeenschap is om ware eenheid en liefde voor de Almachtige God tot stand te brengen. Wat betekent het om God lief te hebben? Het is voorrang geven aan het genoegen van Allah Almachtig, boven je ouders, partners, kinderen, jezelf en boven al het andere. Het staat in de heilige Koran. Fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. En wanneer jij uw wijdingen hebt verricht, gedenkt dan Allah zoals jij uw vaderen gedenkt, en zelfs meer dan dat. Het is vermeldenswaard dat Allah Almachtig dit gebod niet openbaarde, opdat men God vader zou noemen, maar hij leerde dit opdat men niet zou struikelen zoals de christenen, waarbij God met de naam vader wordt aangeduid. Als men beweert dat de liefde dan minderwaardig is aan die van een vader, dan wordt deze bewering weerlegd door de woorden Aw ashadda dhikran, of zelfs meer dan dat. Indien Aw ashadda dhikran niet aanwezig was, dan zou een dergelijke bewering stand kunnen houden, maar deze woorden hebben deze kwestie opgelost. Dit is dus de liefde voor Allah de Almachtige, die in het hart van een gelovige moet worden ingeprent. Een liefde voor God die de liefde voor alle wereldse banden overtreft. We moeten onszelf beoordelen om te zien of we proberen deze liefde te ontwikkelen. Verlangt ons hart naar deze liefde? Terwijl hij verder ingaat op deze liefde en haar normen, verklaart de beloofde Messias ﷺ: om de ware eenheid van God vast te stellen, is het noodzakelijk dat men de liefde voor de Almachtige God ten volle ervaart. Ware liefde voor Allah de Almachtige kan alleen door daden worden bevestigd. Een zaak kan nooit aangenaam en zoet worden door het simpelweg zoet te noemen. Niets kan zoet worden door het simpelweg met suiker te vergelijken. Evenzo, als iemand verbaal beweert affiniteit te hebben met een ander, maar in een tijd van tegenspoed en nood zijn vriend niet te hulp schiet, dan is hij geen echte vriend. Op dezelfde manier is het niet nuttig om verbaal de eenheid van de Almachtige God te bevestigen en te beweren dat men hem lief heeft. In zo'n zaak moet men dit aantonen door zijn daden, in plaats van een verbale verklaring af te leggen. Dit betekent geenszins dat een mondelinge verklaring niet nodig is. Zeker niet. Wat ik bedoel te zeggen is dat een mondelinge verklaring bevestigd moet worden door iemands daden. Daarom is het noodzakelijk dat men zijn leven aan God wijdt. Dat wil zeggen dat de Almachtige God voorrang moet krijgen boven al het andere. Zijn geboden moeten voorrang krijgen boven alle andere zaken. Het door hem ingestelde geloof moet belangrijker zijn dan al het andere,
en de aanhangers ervan moeten er voorrang aan geven boven alle wereldse zaken. De beloofde Messias al-Islam verklaart: dit is de islam en dit is het doel waarvoor ik ben gezonden. Zij die deze bron, die God Almachtig voor dit grote doel heeft opgericht, niet benaderen, zullen ongelukkig blijven. Als een oprechte zoeker zijn ware doel wil bereiken, moet hij naar de bron toegaan en eruit drinken. Dit kan niet worden bereikt zonder eerst zijn eigen eergevoel volledig te negeren en op de deur van God te vallen. Men moet beloven dat zelfs als men zijn eminentie in de wereld verliest en geconfronteerd wordt met een berg problemen, men God niet zal verlaten. Wat er ook gebeurt, zij zullen Allah de Almachtige nooit verlaten. Men moet bereid zijn elk offer te brengen ter wille van God de Almachtige. Het was de voorbeeldige oprechtheid van Abraham a.s. dat hij bereid was zijn zoon te offeren. Het doel van de islam is om vele van zulke Abrahams voor te brengen. Daarom moeten jullie er allemaal naar streven te worden zoals Abraham. Ik zeg u naar waarheid, om niet slechts discipelen te worden, maar heiligen. Tracht dit doel te bereiken, zelfs als de reis moeilijk is. Dat wil zeggen, men moet ernaar streven zijn eigen rang te verhogen. Men zou zich niet slechts als een discipel en volgeling moeten vestigen, maar men zou zijn eigen rang tot die van heiligen moeten verheffen. Anderen zouden hem moeten beschouwen als een vroom individu dat waard is gevolgd te worden. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: tracht dit doel te bereiken, ook al is de reis moeilijk. Uiteindelijk eindigt deze reis in vrede en comfort, maar het is noodzakelijk dat je door de deuren ervan binnengaat met een minimale last. Als je een groot gewicht op je hoofd draagt, zal het zeer moeilijk blijken om binnen te gaan. Met andere woorden, dit gewicht is de last van wereldse verlangens en prioriteiten die iemand met zich meedraagt, waardoor de wereld belangrijker wordt dan het geloof. Zo wordt de reis moeilijk. Als iemand deze reis wil maken, dan moet de last van wereldse banden die ervoor zorgen dat men de wereld voorrang geeft boven het geloof, worden afgeworpen. Als men gemeenschap God wil behagen, moet zij zich van deze last ontdoen. Jullie moeten zeker niet vergeten dat als jullie geen toewijding en oprechtheid tonen, jullie voor het hof van de Almachtige God als leugenaar en niet als waarheidslievend beschouwd zullen worden. In dergelijke omstandigheden zal iemand die de toewijding opgeeft voor verraad, zelfs voor de vijand worden vernietigd. God Almachtig kan niet vallen voor bedrog, noch heeft iemand de macht om hem te misleiden. Daarom moet u ware oprechtheid en eerlijkheid koesteren. Samen met het vaststellen van de eenheid van God en het bijbrengen van liefde voor hem, is het ook noodzakelijk om liefde te ontwikkelen voor de geliefde van de Almachtige God, door wie hij de leer van zijn eenheid heeft gegeven. Daarom verklaart de beloofde Messias, ﷺ, terwijl hij het belang van het opbouwen van een relatie met de heilige profeet ﷺ en het vestigen van zijn eer en grootheid uitlegt, het volgende: Allah de Almachtige heeft deze gemeenschap opgericht, zodat het profeetschap en de eer van de heilige profeet ﷺ hersteld kunnen worden. De beloofde Messias ﷺ geeft het voorbeeld van degenen die heiligen aanbidden en bidden tot graven, en toch beweren zij ook op te gaan in hun liefde voor de heilige profeet ﷺ, terwijl zij ons als ongelovigen bestempelen. Zij verkondigen dat, God verhoede, Ahmadis schuldig zijn aan het lasteren van de heilige profeet ﷺ. Met betrekking tot zulke mensen verklaart de beloofde Messias ﷺ: als iemand zijn liefde voor iemand verklaart, maar er zijn duizenden anderen van wie hij hetzelfde houdt, wat onderscheidt zijn liefdesverklaring dan van de anderen? Als een minnaar zijn liefde verklaart, maar hij heeft vele anderen geliefden, wat is er dan bijzonder aan degene aan wie hij zijn liefde heeft verklaard? Als deze mensen werkelijk toegewijd zijn in hun liefde voor de heilige profeet ﷺ, zij die beweren dat zij de heilige profeet ﷺ liefhebben, waarom bidden zij dan tot duizenden heiligen en graven? Zij wijden zich aan vele heiligen en geven offers, verrichten gebeden, en in feite vallen zij ook tot prostratie. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: zij reizen naar Medina,
Maar zij reizen ook naar Ajmer en andere heiligdommen, met onbedekte hoofden en blote voeten. Zij beschouwen een bezoek aan paakpatten en het doorlopen van de deuren ervan als voldoende om verlossing te bereiken. Sommigen hebben een vlag opgericht, terwijl andere methoden hebben toegepast. Een moslim huivert bij het zien van hun bijeenkomsten en gebeurtenissen en vraagt zich af wat zij hebben ondernomen. Deze praktijken zijn zeer gebruikelijk op het subcontinent in India en Pakistan. Als de Almachtige God geen eer had voor de islam en zichzelf niet had verklaard Inna dina indallahi al-islam en Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, dan zou de islam vandaag zeker vernietigd zijn. Integendeel, de geopenbaarde eer van Allah de Almachtige en zijn belofte van barmhartigheid en bescherming eisten dat iemand als het spiegelbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou worden opgewekt en zijn profeetschap in dit tijdperk zou herstellen. Zo vestigde God deze gemeenschap en verhief mij als profeet en de Mahdi. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart dat hij is aangesteld als profeet en de Mahdi. Het is dus onze verantwoordelijkheid om ons duidelijk van alle anderen te onderscheiden en buitengewone normen van liefde voor God en voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te tonen. Alleen dan kunnen wij onze belofte van trouw vervullen. We moeten trachten God voortdurend te verheerlijken en zegeningen over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in te roepen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam herinnert ons eraan om te proberen oprechtheid en toewijding te ontwikkelen, zoals de metgezellen, en stelt: aangezien de Almachtige God deze gemeenschap heeft opgericht en duizenden tekenen ter ondersteuning ervan heeft geopenbaard, was het zijn bedoeling om deze gemeenschap te laten lijken op die van de metgezellen en het beste van eeuwen tot stand te brengen. Zij die deze gemeenschap binnengaan, worden ook tot de Akharina minhum en dus moeten zij hun valse praktijken opgeven. Om een Ahmadi te worden, moet men zich ontdoen van alle valse praktijken en zich volledig richten op God Almachtig. Zij moeten het tijdperk van de duisternis trotseren, dat wil zeggen, het tijdperk van de misleiding. De islam heeft 3 tijdperken doorlopen. De eerste was de 3 eeuwen, gevolgd door de periode van misleiding, waarover de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd: Laysu minni wa lasta minhum. Dat wil zeggen, de mensen van dat tijdperk zijn niet van mij, noch ben ik van hen. Het derde tijdperk is dat van de beloofde Messias, dat verbonden is met de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In feite kan dit tijdperk worden beschouwd als het tijdperk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf. Zelfs als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het tijdperk van de duisternis niet had genoemd, bezitten wij de heilige Koran waarin staat: Akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dit toont duidelijk aan dat er een tijd zal zijn die niet zal lijken op die van de metgezellen. Met andere woorden, de mensen van dat tijdperk zullen niet de praktijk van de metgezellen volgen. De geschiedenis vertelt ons dat gedurende die periode van 1000 jaar de islam grote uitdagingen en tegenslagen te verduren kreeg. De religie begon in verval te raken en op een select aantal na had de meerderheid de islam verlaten. Als gevolg daarvan ontstonden vele secten, zoals de Mu'tazila en degenen die de goddelijke wet verwierpen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam stelt verder: ik geef toe dat er nooit een tijdperk is geweest dat verstoken is gebleven van de zegeningen van de islam. Maar het aantal heiligen en vrome mensen tijdens deze middenperiode was extreem laag. Hierdoor waren zij niet in staat om stand te houden tegen de honderden en duizenden mensen die van het rechte pad werden afgeleid en de islam verlieten. Zo zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door zijn inzicht als profeet in die tijd en noemde het de periode van misleiding. Nu heeft Allah de Almachtige echter besloten om een groot aantal mensen tot de metgezellen te rekenen. Maar omdat de natuurwetten van God de Almachtige bepalen dat zo'n gemeenschap van mensen slechts geleidelijke vooruitgang kan zien, zal ook mijn gemeenschap langzaam vooruitgaan, net als een gewas. Zoals een gewas langzaam groeit en bloeit, zo zal ook de gemeenschap langzaam groeien en bloeien, en haar doelen kunnen worden vergeleken met een zaadje dat in de aarde is geplant. De verheven doelen die Allah de Almachtige voor deze gemeenschap wenst, zijn ver weg. Zij kunnen niet worden bereikt totdat deze gemeenschap
de uitmuntendheid ontwikkelt die Allah de Almachtige voor haar heeft gewild. De verklaring van de eenheid van God moet ook op een uitmuntende manier zijn. Hun toewijding aan Allah en de praktijk van het gedenken van Hem moet buitengewoon zijn. Zij moeten de rechten van hun broeders op een uitzonderlijke manier vervullen. Dit zijn dus de doelstellingen die we moeten nastreven. Alleen dan kunnen we getuigen zijn van de vooruitgang van onze gemeenschap. Dan, terwijl hij onze aandacht vestigt op het zorgvuldig reciteren van de heilige Koran en het begrijpen ervan, zegt de beloofde Messias ﷺ, men moet onthouden dat de heilige Koran een gunst heeft verleend aan de vroegere goddelijke geschriften en profeten door hun leringen op een intellectuele manier weer te geven, terwijl ze voorheen als louter verhalen werden gepresenteerd. Ik zeg oprecht dat niemand verlossing kan bereiken uit deze verhalen en vertellingen, totdat hij de heilige Koran leest. Dit komt omdat alleen de heilige Koran de verheven status inneemt van innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Dat wil zeggen, dit is zeker een beslissend woord, het is geen scherts. Het is een evenwicht, een beschermer, een licht, een middel tot genezing en een genade. Zij die de heilige Koran lezen en het als een verhaal beschouwen, hebben de heilige Koran niet echt gelezen. In feite hebben zij hem onteerd. Waarom zijn onze tegenstanders zo extreem geworden in hun verzet? Dat is omdat wij proberen aan te tonen dat de heilige Koran, zoals Allah de Almachtige heeft verklaard, gevuld is met geestelijk licht, wijsheid en inzicht. Zij proberen echter het belang van de heilige Koran te reduceren tot niet meer dan pure verhalen. Wij kunnen dit niet toestaan. Uit pure genade heeft de Almachtige God mij geopenbaard dat de heilige Koran een levend en helder boek is. Waarom zouden we ons dan ergeren over hun verzet? Daarom heb ik degenen die een band met mij hebben gesmeed herhaaldelijk geadviseerd dat de Almachtige God deze gemeenschap heeft opgericht om de waarheden te openbaren die we alleen door de heilige Koran kunnen afleiden. We kunnen dit alleen door de heilige Koran begrijpen. Zonder deze zijn al onze handelingen in het leven volledig verstoken van spiritueel licht en uitstraling. Ik wens de kwaliteiten van de islam aan de wereld te openbaren door zijn praktische waarheden. En ik ben door God aangesteld voor dit doel. Lees daarom de heilige Koran uitgebreid, maar niet als louter verhalen, eerder als filosofie. Iedere Ahmadi zou moeten nadenken over de betekenissen en het commentaar erop. Dan, terwijl hij de aandacht vestigt op deugdzame daden. En wat de definitie is van een deugdzame daad, verklaart de beloofde Messias ﷺ. In de heilige Koran heeft Allah de Almachtige naast het geloof rechtvaardige daden voorgeschreven. Een daad wordt als rechtvaardig beschouwd wanneer deze vrij is van alle smetten. Vergeet niet dat er altijd dieven zijn die achter iemands daden aangaan. Wie zijn zij? Zij zijn de opzichtigheid. Dat wil zeggen wanneer men een handeling verricht om aan anderen te laten zien. Het tonen van trots na het verrichten van een daad. En evenzo vele andere soorten ondeugden en zonden die men begaat. Deze worden allemaal beschouwd als dieven en zij maken iemands daden ongeldig. Rechtvaardige daden zijn daden die vrij zijn van zelfs maar de gedachte aan onrechtvaardigheid, hoogmoed, opzichtigheid, arrogantie en het zich toe-eigenen van de rechten van anderen. Zoals iemand in het hiernamaals beschermd kan worden door zijn rechtschapen daden, zo kan iemand ook in deze wereld beschermd worden door die daden. Zelfs als één persoon in het huishouden rechtvaardige daden verricht, is het hele huishouden gered. Bedenk dat zolang iemand geen rechtvaardige daden verricht, zijn geloof geen nut heeft. Een arts schrijft een voorschrift en dat betekent dat wat daarin is voorschreven moet worden ingenomen. Maar als men die medicijnen niet gebruikt en alleen het voorschrift bewaart, dan heeft het geen nut. Het is onze plicht te handelen naar het advies van de beloofde Messias ﷺ. Dit is belangrijk, anders is er geen voordeel van iemands bijt. De beloofde Messias ﷺ stelt verder: jullie hebben op dit moment tauba gedaan. Nu wil God Almachtig zien in hoeverre jullie je door deze tauba zullen zuiveren. De tijd is gekomen waarin God Almachtig rechtvaardigheid tot een onderscheidende factor wil maken. Veel mensen koesteren klachten tegen God Almachtig, maar kijken niet in zichzelf. Het zijn de onrechtvaardigheden van de mens zelf. Anders is God Almachtig welwillend en barmhartig. Er zijn mensen die zich bewust zijn van de zonde, maar er zijn ook mensen die zich er niet van bewust zijn.
Daarom heeft de Almachtige God het opzeggen van istighfar verordend. Men weet niet wanneer men iets zegt dat als een zonde wordt beschouwd. Daarom moet men istighfar reciteren voor elke zonde. Of die zonde nu zichtbaar of verborgen is, of men er kennis van heeft of niet. Evenzo moeten zij istighfar reciteren voor de zonde die zij begaan, met hun handen, voeten, tong, neus, oor, ogen. Deze dagen dient men het gebed van Adam a.s. te reciteren, dat is: Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Dit gebed is geaccepteerd vanaf het begin. Leef je leven niet achteloos. Iemand die niet achteloos leeft, hoeft zich geen zorgen te maken dat hij in een grote beproeving terechtkomt. Geen enkele beproeving overkomt een mens als het niet de wil van God is. Zoals het gebed dat mij is geopenbaard: Rabbi kullu shay'in khadimuka Rabbi fahfazni wansurni warhamni. De beloofde Messias ﷺ adviseerde om ook dit gebed te reciteren. De beloofde Messias ﷺ stelt verder: vergeet niet dat wijsheid ontstaat door de zuivering van de ziel. Hoe meer iemand zijn ziel zuivert, hoe scherper zijn verstandelijke vermogens worden. En de engel staat voor zo iemand en helpt hem. De geest van iemand die een zondig leven leidt, kan echter nooit verlicht worden. Neem gerechtigheid aan, want God is met u. Blijf bij de rechtvaardigen, zodat je de ware realiteit van gerechtigheid begrijpt. Dit is mijn doel en dit is wat ik in de wereld wil vestigen. De beloofde Messias ﷺ verklaart: onze jamaat zou altijd dit advies in gedachten moeten houden, dat zij bedacht moeten blijven op wat ik zeg. Ik denk altijd na over het feit dat wereldse relaties worden gevormd op basis van schoonheid, familie, rijkdom of macht enzovoort. Allah de Almachtige geeft hier echter niet om. Hij heeft duidelijk verklaard: Inna akramakum indallahi atqakum. Voorzeker, de godvruchtigste onder u is de eerwaardigste bij Allah. God zal alleen de rechtvaardigen redden en de rest vernietigen. Dit is een zeer delicate positie en het is niet mogelijk dat zowel een rechtvaardige als een slechte persoon op dezelfde positie blijven staan. Zeker kan alleen de rechtvaardige blijven staan en de slechte zal worden vernietigd. Aangezien alleen God weet wie een rechtvaardige is, moet men dus zeer bezorgd zijn. Gelukkig zijn zij die rechtvaardig zijn en ongelukkig is hij die ver van God verwijderd is. Daarom moeten we altijd streven naar vergeving en berouw en onze toevlucht zoeken tot Allah de Almachtige en beschermd worden tegen Satan. De beloofde Messias ﷺ verklaart: na het betreden van deze gemeenschap moet je een volledig nieuw wezen worden en een nieuw leven leiden waarin je totaal anders bent dan voorheen. Denk niet dat je na het maken van deze verandering op de weg van Allah in nood zult blijven, of dat je veel tegenstanders zult gaan krijgen. Iemand die vasthoudt aan God Almachtig blijft nooit in nood achter en beleeft nooit dagen van ongeluk. Wanneer de Almachtige God vriendschap sluit met iemand en zijn helper wordt, heeft hij geen zorgen, zelfs als de hele wereld zijn vijand wordt, als een gelovige ooit moeilijkheden overkomen. Maar het zijn dagen van gelukzaligheid en paradijs, en de engelen van de Almachtige God nemen hem in hun schoot, als een moeder. De Almachtige God zelf wordt zijn beschermer en helper, en God is hij die macht heeft over alles. Hij is de kenner van het ongeziene en de altijd levende en alonderhoudende. Kan iemand getroffen worden door tegenspoed die zich aan God vasthoudt? Zeker niet. God redt zijn ware dienaren in zulke tijden op zo'n manier dat de wereld verbaasd achterblijft. Was de wereld niet verbaasd toen profeet Abraham a.s. in het vuur werd gezet en hij er levend uitkwam? Was de redding van Noach a.s. en zijn volgelingen van een gevaarlijke vloed een gewone gebeurtenis? Er zijn talloze van zulke voorbeelden. En in dit huidige tijdperk heeft de Almachtige God de tekenen van zijn macht laten zien. Er werd een moordzaak tegen mij aangespannen en een zeer vooraanstaande priester die arts is, was de aanklager en de Arya en andere moslims hielpen hem. Maar uiteindelijk gebeurde wat God had verordend en werd mijn onschuld bevestigd. Allah de Almachtige nam deze beschuldigingen weg en verleende hem eer.
Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen ons leven te leiden volgens de raad en het verlangen van de beloofde Messias salam, en mogen we werkelijk een zuivere verandering in ons leven teweeg brengen. De deelnemers aan de Jalsa in Qadian en welke andere landen de Jalsa's ook plaatsvinden, moeten hun tijd vooral biddend doorbrengen. Bid dat Allah de Almachtige ons in staat stelt de rechten van onze bijt te vervullen. Evenzo, iedere Ahmadi in de wereld zou zich moeten afvragen of hij toekomt op de verwachtingen die de beloofde Messias salam van ons en de Jamaat heeft. Als we dit niet vervullen, moeten we hier voortdurend naar streven en voor bidden. Mogen Allah de Almachtige ons allen de gelegenheid geven om dit te doen. Ik zal nu enkele overleden leden noemen. Een van deze begrafenissen is hier aanwezig. Is de begrafenis aangekomen? De begrafenis die hier aanwezig is van Fazl Ahmed Dogar Sahib, die diende in Jamia Ahmadiyya UK. Hij was de zoon van Chaudhry Allah Ditta Dogar Sahib. Hij overleed op 21 december op de leeftijd van 75 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musi en laat zijn vrouw Uzma Fazl Sahiba 4 zonen en 3 dochters achter. Hij kwam naar het Verenigd Koninkrijk in 1992 en deed zijn eigen werk. In 1999 wijdde hij zijn leven toe en presenteerde zijn diensten aan Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahmullah Ta'ala. Hazrat Khalifatul Masih IV accepteerde zijn waqf, genadig, en hij kreeg de kans om Hazrat Khalifatul Masih IV voor een lange tijd persoonlijk te dienen. Daarna benoemde ik hem in Jamia Ahmadiyya UK en hij voerde verschillende taken uit en werd toen benoemd tot hoofd van de bibliotheek en hij bleef in deze rol dienen tot zijn overlijden. De overledene speelde een zeer belangrijke rol bij het opzetten en voorbereiden van de bibliotheek in Jamia. Hij scande en bond ook alle edities van The Review of Religions die in de tijd van de beloofde Messias salam werden gepubliceerd en plaatste ze in de bibliotheek. Evenzo scande hij de originele edities van Rouhani Khazain en maakte er kopieën van. Zijn kinderen vermelden dat het een grote wens van hem was dat zijn kinderen altijd verbonden blijven met Khilafat en er gehoorzaamheid aan tonen. Hij zou zeggen dat men zich nooit kan terugtrekken uit de dienst van de Jamaat. Waqf betekent dienen tot je laatste adem en hij vroeg me voor hem te bidden dat hij de kans zou krijgen om tot zijn laatste adem te dienen. Inderdaad, Allah de Almachtige aanvaarde deze wens van hem en 2 dagen voordat hij naar het ziekenhuis ging, bleef hij dienen door naar de bibliotheek te gaan. Hafiz Mashood Sahib, die dient als leraar in Jamia, schrijft: als er gezegd wordt dat Fazl Dogar Sahib echt van Khilafat hield en loyaal was en bereid om zijn leven ervoor op te offeren, dan is dat helemaal niet overdreven. Hij gaat verder. Fazl Dogar Sahib was een echte levend toegewijde en we zagen hem altijd de bibliotheek van Jamia Ahmadiyya UK verzorgen en onderhouden, alsof het zijn eigen kind was. Hij zou oude manuscripten vinden en ze scannen en ze dan prachtig laten inbinden en ze dan tentoonstellen in de bibliotheek. Ongetwijfeld is het door zijn onvermoeibare inspanningen dat de bibliotheek van Jamia Ahmadiyya UK een collectie heeft van meer dan 25.000 boeken. En dit ondanks uiterst beperkte middelen. Hazrat Khalifatul Masih IV noemde hem ook in de preek die hij hield ter gelegenheid van het overlijden van mijn vader, Hazrat Sahibzada Mirza Mansoor Ahmed Sahib. Hazrat Khalifatul Masih IV uitte zijn dankbaarheid aan Fazl Dogar Sahib en prees zijn werk. Hij diende altijd in de Jalsa. Hij diende in de Jalsa ook met mij in Rabwa. Ik zag hem altijd werken met grote inzet en hij werkte dag en nacht zonder enige zorg voor iets anders. Zijn schoonzoon Shahid Iqbal Sahib, die Sadr Khodam al-Ahmadiyya in Zwitserland is of misschien eerder gediend heeft. Hij zegt: wanneer ik met hem sprak, vroeg hij altijd of ik mijn gebeden had verricht en hij gaf altijd advies over het aanbieden van gebeden en vestigde daar bijzondere aandacht op. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en genade schenken. Mogen hij zijn nageslacht in staat stellen om altijd verbonden te blijven met de Jamaat en Khilafat.
De tweede begrafenis is bij afwezigheid en is van Malik Mansour Ahmad Umar Sahib, die missionaris was in Rabwa. Hij is onlangs op 80-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bij de gratie van Allah Almachtige was hij een Musi. Hij studeerde af aan Jamia Ahmadiyya in 1970 en slaagde ook voor het Arabi Fazil-examen in Arabisch. Van 1971 tot 1973 studeerde hij aan de Namal University Islamabad, waar hij een diploma in de Duitse taal behaalde. Aanvankelijk diende hij op verschillende plaatsen in Pakistan en in januari 1974 werd hij aangesteld als missionaris in Duitsland. Hij diende daar ongeveer 1,5 jaar en keerde daarna terug naar Pakistan, waar hij op verschillende plaatsen diende. In oktober 1983 werd hij opnieuw aangesteld om in Duitsland te dienen, waar hij tot 1986 de gelegenheid kreeg om als amir en hoofdmissionaris te dienen. Tijdens deze dienstperiode gaf hij les in de Duitse taal aan Ahmadis, die in Duitsland aankwamen als asielzoeker, en assisteerde hij hen ook. Hij diende ook in de afdeling Rishtanata en gaf ook Duitse les in Jamia. Zijn totale diensttijd als waqf beslaat ongeveer 86 jaar. Een van zijn dochters is Faiza Rais, die de vrouw is van Anis Rais Sahib, missionaris in Japan. En een van zijn zonen is Sabahu Zafar Malik, die missionaris is. Hij heeft ook nog andere kinderen. Mogen Allah Almachtige hem zijn vergiffenis en genade schenken. De derde begrafenis is die van Isa Joseph Sahib, die als muallim in Gambia diende. Ook deze begrafenis is bij afwezigheid. Hij overleed onlangs in december op 61-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De Naib Amir en hoofdmissionaris schrijft dat hij een uiterst succesvolle missionaris was. Hoewel hij niet was afgestudeerd aan Jamia Ahmadiyya, was hij volledig toegewijd aan de Jamaat. Hij stond altijd klaar om te dienen als een soldaat. Hij zei vaak dat hij een nederige dienaar was van het leger van de beloofde Messias al-Islam en bereid was om elke instructie van de Jamaat uit te voeren. Tijdens de Jalsa en andere Jamaat-programma's was hij altijd bij zijn Jamaatleden en hielp hun vragen te beantwoorden en hun morele training te geven. Hij verklaart verder dat hij altijd de opofferingen van de Ahmadis uit Pakistan bewonderde en altijd voor hen bad en hen respecteerde. Hij had een zeer speciale band met Khilafat. Hij zou schrijven voor gebeden en wanneer hij de antwoorden zou ontvangen, zou hij dit zeer liefdevol vermelden. Hij bracht de liefde voor Khilafat ook bij zijn kinderen over en zou hen ook adviseren om naar de Khalifa van de tijd te schrijven. Sayyid Said Sahib is een missionaris die momenteel in Sierra Leone werkt en eerder in Gambia heeft gewerkt. Hij zegt dat de overledene in Senegal is geboren, maar na zijn opleiding naar Gambia is verhuisd om te werken. Hij gaf Franse les op de Nasir Ahmadiyya middelbare school. Het was tijdens deze periode dat hij Ahmadiyyat aanvaardde. Hij bleef uitblinken in zijn loyaliteit en oprechtheid. In 1997, op instructie van Hazrat Khalifatul Masih IV Rahmullah Ta'ala, moest al het centrale personeel van de Jamaat Gambia verlaten en werd hij aangesteld als directeur van de Nasir Ahmadiyya Secondary School. Hij diende in deze rol op een uitstekende manier. Later werd hij regionale missionaris en hij bleef deze functie vervullen tot aan zijn overlijden. Door de inspanningen van Isa Joseph Sahib kwamen veel mensen in de kudde van Ahmadiyyat. Hij had veel religieuze kennis. Hij verwierf al deze kennis door zijn persoonlijke studie. Hij had zeer goede relaties met niet-Ahmadis. En daarom respecteerden veel van de belangrijkste imams van de lokale gebieden hem zeer. Als iemand ooit probeerde de Ahmadis in een bepaald gebied tegen te werken of onrust te zaaien, kwamen sommige van deze plaatselijke bewoners, die goedmoedige mensen waren, hem verdedigen en de tegenstanders werd het zwijgen opgelegd. Verder schrijft hij dat een van zijn kwaliteiten was dat hij zeer deskundig was. Hij had veel gelezen, zoals ik al eerder zei. Hij had een diep inzicht in de literatuur van de Jamaat. Hij had de gelegenheid om bij verschillende gelegenheden een toespraak te houden op Jalsat Salana en hij schreef ook veel artikelen in Jamaat-publicaties. Nederigheid was een van zijn belangrijkste kwaliteiten.
Hij had ook een zeer goede mening en werd altijd geraadpleegd in de belangrijkste zaken. En zijn suggestie bleek vaak de juiste te zijn. Hij was regelmatig in het aanbieden van zijn tahajjud-gebed en toegewijd aan aanbidding. Hij beleefde vaak ware dromen. En wanneer iemand hem om gebeden vroeg, adviseerde hij hen eerst naar de khalifa van de tijd te schrijven, met het verzoek om gebeden, en dan zou hij ook voor hen bidden. Een missionaris van Gambia, Masood Sahib, zegt dat hij een grote passie had voor tabligh. Hij reisde vele uren om afgelegen dorpen te bezoeken. Hij was uiterst hoffelijk en lachte altijd. Of hij nu blij of verdrietig was, ziek of bezorgd, hij glimlachte altijd. Hij ontmoette iedereen met een glimlach op zijn gezicht. Hij ontmoette iedereen op zo'n warme en vriendelijke manier, dat de ander het gevoel had dat hij zijn enige vriend was. Hij was zeer meelevend, zachtaardig en vriendelijk. Hij sprak nooit kwaad over iemand en bemoeide zich nooit met andermans zaken. Hij toonde uiterste gehoorzaamheid aan zijn superieuren. Hij zorgde voor zijn ondergeschikten en gaf hen moed. Wanneer iemand met hem in contact wilde komen, kwamen ze erachter dat hij in zijn vrije tijd tabligh deed. Hij zou Koranversen, ahadith van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en citaten van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam en de khulafa met betrekking tot tabligh en tarbiyat en ook de foto's van de khulafa op zijn WhatsApp-status zetten en deze dagelijks updaten. En hij zou ze ook naar zijn Ahmadi en niet-Ahmadi contacten sturen. Hij had een grote passie voor tabligh. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en barmhartigheid schenken en zijn kinderen in staat stellen zijn goede daden voor te zetten. Zoals ik al eerder zei, zal ik hun begrafenisgebed verrichten na het vrijdaggebed, inshallah. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر